Hey folks, great you're watching again. Hey, behind me the Type 69 is being strapped on to the trailer and we are going to transport it to Overloon Museum. Yeah, because it's almost finished and we want to show it in real life to our audience. So it will be there from the 3rd of August. So, well, if you're watching this right now, you're probably late. Then you should watch the Werkplaats vlog channel or follow me on Instagram because we told it already over there. But it will be there till the 17th of August. So you still have the chance to see it in real. So it will be on static display between the 3rd of 17th of August. And the 17th we are going to get it back. So we will be driving that day. So if you want to see it in action, be there. Zijn het? Zo, ja, ik heb, ja, bedankt Karl. Hey mensen, top dat jullie allemaal zijn gekomen. Ja, sorry dat we jullie een beetje hebben moeten laten wachten, maar ja, zoals het altijd met die oude zooi, je hebt altijd weer iets te sleutelen en zo, dus ook deze keer. Hey, bedankt voor het komen allemaal. Super. Ja, dit is echt geweldig. Ja, zo ziet het er dan eigenlijk uit, zoveel kijkers, maar dan nu, ja, gewoon een heleboel mensen live ook hier. Dus dit is mooi, want normaal praat ik eigenlijk altijd tegen de camera, maar nu staan er echt een heleboel mensen opeens. Dus dat is ook mooi om te zien zo. Super bedankt voor het komen en we gaan er een mooie dag van maken.